Hey guys, ik ben Louise en ik ga een spelletje spelen. Ik weet niet welk spel, maar ja. Ik ga wel dit spel spelen. Dit ziet er wel leuk uit. Ik heb het nooit gespeeld. Dus hihi. Oké. Oké, wat is dit? Ik weet niet wat dat is. Dus ik ga wel eens zien. Oké. Oh, ik ben al dood. Niet slim. Oké, je hebt ook een killer. Dat wist ik niet. Maar je ook een killer hebt. Dus ik ga liever in iets anders spelen. Maar dat is wel saai. Oké. Dan ga ik chicken banana. Chicken banana. Oké, dan ga ik dit spel spelen. Dit spel hier. Kunnen jullie goed zien? Ik denk jullie kunnen goed zien. Oké, dus ik ga dit spel spelen. Oh my god. I'm going to run. Chicken. Oké, maar ik wil de baby zijn, dus I want the kid. I want the kid zijn. Ik vind dat wel leuk. Een kind zijn. Dus nu moet ik even wachten voor andere mensen te komen. Dus I need to wait. Yeah, wait a second. Okay, yes. It is perfect tonight. Nu, even nog wachten. Het duurt wel lang, dus ik ga iemand mee toevoegen. Chicken banana. Chicken banana.